Energy vibration Lezing voor de 16 week voor de Waterman, Sun, Moon en Rising sign. Het is the week. It is the week of the transition from the fire energies to water energies. So it is the week of water, and the zodiac energy from Monday until Thursday is going to be fire. And then as we move away as we basically move away on Friday to the Taurus, to the steer energy, is going to be as a word an aarde element. Okay, the aarde element come and bring balance. Okay, de situatie dat hier speelt, het is een situatie waar er is heel veel eagles dat spelen in deze week voor jullie. Maar maakt niet uit. Ik zie hier liefde komt naar je toe, maar je weet niet zeker wat this sort of energy is. Okay, dus als we bekijken de week, wees voorzichtig. Sommigen van jullie use your ego in deze week, maar wees voorzichtig wat je doet. Op maandag heb je een situatie of een stabiele situatie op maandag, maar het is niet zo stabiel als je denkt dat het is. Okay? Op dinsdag hebben we die energie van de dood en transformatie dat komt in. Dus daar komt echt een eind naar een situatie. En dat situatie, ik ga het even vertellen met wie. De Page of Cups komt binnen en deze persoon komt met liefde. En of jij gaat naar iemand met liefde, naar je werkgever of dat soort van ding. Maar je weet het niet zeker, omdat je probeert de devil's advocate te spelen. Wees voorzichtig wat je doet, omdat daar is iets uit karma. Dan hebben wij de energie van de dove. En meestal van jullie werken met Roy van de Bocht. En Roy van de Bocht, het is een Aries. Iemand dat is of ram. In het weekend je hebt zaterdag je eigen energie. Zaterdag komt heel veel gedachten in je hoofd, flikt daarbij. En op zondag heb je de energie van de 10 van Pentacles in reverse. Okay? Jullie krijgen de energie van de 10 van Pentacles in reverse. Dus als jullie was verwacht om geld te krijgen, jullie gaat het niet krijgen van whatever reden. Het komt even dat een stier, een maag of een steenbok moet je wat geld betalen. Maar het gaat niet lukken vanwege doordat whatever de situatie is en whatever dat is gespeeld, het gaat niet lukken. En dat is doordat daar zijn 3 mensen die zitten echt een smerige spelletje te spelen. En jullie moeten innerlijke kracht hebben in de eerste. In maandag, dinsdag, je moet even innerlijke kracht gaan vinden, oké? Omdat je hebt een situatie in de middel van de week dat je hebt mee te maken met iemand die is een ram, oké? En deze persoon is echt de ego. Hij draagt such an ego dat het is niet te geloven. Geld, heel veel geld wordt even uitbetalen. En sommige van jullie tussen de leeftijd van 18 en 30. Je gaat iemand uitverkocht. Je gaat een informatie aan iemand even informatie over iemand gaan geven. Dat gaat even verminderen de geld uit te betalen om iemand. Maar je krijgt alleen een klein beetje geld. Maar het geld wat je krijgt, gaat je niet lukken. Want het komt zo in en het gaat zo uit. Je hebt een situatie wat je zit te spelen met iemand dat is over de leeftijd van 40 en is een waterman, een weeskal of een tweeling. Oké, je zit en dingen te spelen, weet je. Je staat daarop en dat soort van ding. En de situatie wordt in transformatie, oké. De situatie komt echt tot een eind, oké. Dus whatever de situatie dat je hebt met dat Aries man, dat ramman, dat jullie zitten echt, weet je, deze man is echt ziek in de hoofd, oké? En dit is de situatie dat jullie snappen niet. Deze man is
totally gek in de hoofd. En jullie gaan dieper en dieper met deze man. Eindelijk komt daar een eind naar deze man. Omdat ik zie de stability wat hij heeft. Daar komt een eind naar hem naartoe. Oké? En als we bekijken in de middel van de week is er zeer positieve energie voor mensen tussen de leeftijd van 18. Voor de rest van de mensen, het is een week waar liefde is. En niet vergeten, op, ik denk woensdag of zo, voor sommige mensen, je kinderen komen naar jou om te vertellen over een misbruik dat is gebeurd bij ze. Ik ken door een ander kind, ik ken door een volwassene mensen luister naar wat deze kind af om te zeggen. Omdat je luistert, maar je snapt niet wat precies hier gebeurt. Oké, er is een situatie met werk dat ik zie hier uitspelen. Sommige van jullie krijgen een goede... En sommige van jullie krijgen een goede uitreiking naar je werk. This is goed. Er is positieve situatie, oké. Maar het is alsof jullie moeten geld krijgen. En sommige van jullie krijgen deze geld niet van een stiermaker of een steenbokpersoon. Hier zie je de 9 van zwaarden. Dat daar moet geld worden uitgereikt. Maar... de 10 van de 10, de geld dat moet naar je te komen, is daar niet. Dus ik weet niet wat hier speelt. En het heeft mee te maken dat deze jong, want jullie komen op 2 keer in de lezing. Jullie zitten echt de devil's advocate om te spelen, maar ik ga het je terugpakken. Ik zweer het. Dus ja, de situatie dat hier speelt in deze week, ik vraag jullie even op te letten, want deze Aries man, want het is een Aries, die man is mentally unstable. Oké, de man is zeer mentally unstable. En jullie, ik denk dat jullie kunnen dit even uitspelen. De man brengt je in meer en meer problemen zonder dat je het weet. De klein beetje geld dat hij heeft aan jou gegeven, dat is absoluut geen geld. Vanwege dat, whatever de situatie is, deze geld komt binnen zo en het gaat uit. Niet vergeten, voor eind van de jaar, je krijgt jezelf in diepe problemen dan wat nou is gespeeld, oké? Dus ja, het is een situatie waar the right side up, dat betekent dat alles wat je geeft uit, je krijgt terug. Right side up betekent alles wat je geeft uit, je krijgt terug. Als je heeft slecht iemand behandeld, dat ga je terugkrijgen. Als je hebt iemand goed behandeld, dan komen positive energies in je leven. Oké? Dus wees voorzichtig, echt mensen, wat je doet. Omdat nu de karma komt de karma komt zo snel en terug in je leven dat je ziet het niet komen, oké? En dit is wat gaat echt gebeurt. Dus ik vraag jullie allemaal om, wees voorzichtig. Alles wat je doet als je denkt, ja, ik krijg het wel van elkaar en ja, goed voor de persoon en dat. Je krijgt het echt. En ik ga het even tegen jullie. Als je gaat even iets slechts tegen iemand doen voor het eind van het jaar. Je gaat zo diep in iets vallen. Ongelooflijk. Je vraagt jezelf, hoe kom je daaruit? Omdat mensen denken dat, ik rij heel hoog en ik kan iedereen laten vallen en dat soort van dingen. Maar wees voorzichtig, omdat voor jullie lukt mensen, het komt echt snel terug naar jullie, oké? Ik moet best wel zeggen, als de right side up is, het is een situatie waar, als er is wat problemen en wat situatie dat is daar, dan je kan best wel de situatie verlopen of mijn lopen, maar dat soort van dingen. Maar wees voorzichtig wat je doet, oké? Ik ga het even zien, namaste. Ik wens jullie een zeer, zeer fijne week en ik spreek jullie volgende keer. Luister naar de maandlezing, omdat jullie zijn nou in de 3e week.
En soms is daar wel informatie in de maandlezing dat is niet in deze week uitgegeven. Oké? Dag.